Simonstad, die moederstad, waar van die wereld zijn allerbeste kunstenaars al duizenden vermaken. M-A-T-R-O-S-E, ons is matrozen van die diepblauwe zee. Ons is fris en sterk en takel zelfs die duivel, al zei hij ook nee. M-A-T-R-O-S-E, onze die gaafste nooiers in die land. Hulle knip en knikke stoutste oogjes vir matrozen met belop bij Blauwbergstrand. Ons is matrozen en ons thuiste is die diepblauwe zee. En elke haven wordt die ja-woord aan een nooi gegee. Maar in ons harte bly ons trouw aan jou Zuid-Afrika. Ons is matrozen van die diepblauwe zee. En vir die mannen van die springbokvloot. En A vir die anker van trouw. Die vir ons trots op Zuid-Afrika. R vir die roem wat ons baba bou. O vir die wacht voor ons oceaan. S vir ons Zuiderkruis. D vir die eer en die vriendskapsband tussen mannen van die diepblauwe zee. Ons is matrozen en ons thuiste is die diepblauwe zee. En elke haven wordt die ja-woord aan een nooi gegee. Maar in ons harte bly ons trouw aan jou Zuid-Afrika. Ons is matrozen van die diepblauwe zee. Ons is matrozen van die diepblauwe zee. Dankie, baie dankie. Kom achter toe, ons vir jou geld teruggeef. Hey Fanny, ek gaan nie uittrek nie. Ek meen, dit sal nie moeite werd wees nie. Ons moet toch net weer aantrek vir die 6:30 se vertoning. Ja, ons bly net so. Je weet, het is net een kwestie van tijd. Dan zal ons niet meer een kostuum besit om uit te trekken. Nie. Wat gebeurt met die vertoning waar jy so reël vir die vloot in Simonstad? Ek weet nie. Hulle het gesê alles ons laat weet. Dit het jy verlede keer ook gesê. Intussen vorder ons niks. Man, jy kan nie die vloot afstig maak nie. Hulle doen altyd dinge op 'n groot skaal. Ja, ek weet. Hulle sal ons laat haal in 'n lang, blink swart motorkar. Pragtig ingerig met drank en sigare. En behalve die bestuurder sal er nog 'n ander man ook wees wat net deure oop en toe maak. En hulle sal ons ry tot in Simonstad. En as ons daar aankom, sal ons verwelkom word deur 'n erewag. En intussen vrek ons van die honger. So van honger gepraat, gaan ons nie nou iets eet nie. As jy nie so baie gevreet het, nou ons lank al 'n plaas gekoop. Wie sê er is genoeg geld om iets te gaan eet? Maar wag, ons sal nou weet. Kom. Nee, ja, juffrou, laat ons hoor. Hoeveel het jy daar? 3 shillings. 3 shillings? Maar dan is 2 mense nie gehoor. Ja, maar een het 'n komplementaire kaartjie gehad. Wie die juist deel komplementaire kaartjies vir ons konsert? Ek het. Jy? Ja, dis jy over die plakkaat gemaak het. O. Wel, ons het 3 shillings. Kom eens gaan. Hier's ek. Dankie. Maar is glad niet nodig, nie? Ek het nogal baie geniet. Tot ziens. Tot ziens, Tedder. En nou dat is nog minder. Ah, vergeet het, kom ons loop, man. Ik val niet. Ek ken 'n kort pad. Hier langs. Kom. Nou, waarom moet ons daar langs gaan? Ons gaan altyd hier langs. Dis baie korter. Ons stap dwars deur die Balloniese konsulaat. Kom, ek wys jou kom. Kom maar. Hier langs. Dis die agterdeur van die Balloniese konsulaat. Ons gaan hierin, dan kom ons daar vooruit.
Die kar van Simonstad, meneer. Ons is aan Vloothoofdkwartier. Heb je gehoord? Simonstad. Vloothoofdkwartier. Fanny, het is ons taal van Simonstad. Het is zeker voor die vertoning. Het is nooit anders niet. Kom. Dit is bij maat Fanny. En je was zei, man. Is je gereed, kapitein? Gereed, admiraal. Ja, kom. Hij heeft toch niet lekker gesmaakt, niet. Kom. Maar, dit is nou Davy. Hallo Davy, hoe gaan we hier? Wanneer is het Davy? Hey Davy man, word wakker. Hey, dit is je twee maats, Fanny en Stoffie. Dit is concert hierdie. Ons het klaargemaakt voor de middagvertoning. Toen komen ze na om te komen voor het concert op die vloot. Davy! Is jullie nog niet van die Belonische consulaat, nee? Nee, maar, ik kan dus daar voor die consulaat opgeleid. U ziet al gezegd, hulle komt van die vloot hoofdkwartier af en toen brengen we ze naar Simonstad toe. U ziet ons... Verwijder hierdie mannen onmiddellijk. Pas maar op, ik zal later bedrag afrekenen. Hey, wat gaat nou aan? Wat nou gebeurt? Hey, onze opvoeringen, kom Ons heeft niks gedaan, niet? Hey, ik ga hier af, niet. Ik ga niet van donker plekken, niet. Mensen! Nou wel twee comedianten, maar wat erg is te erg. Het is privaat eigendom, hierdie. Bijzonder privaat. Maar ons komen verband met die vertoning, meneer. Wat er vertoning? Zien ons met vertoning komen reël voor die vloot hier in Simonstad. Wat bedoel jij? Is dat ook een grap? Nee, meneer. Ons was net klaar met ons middagvertoning en wou net gauw gaan koffie drinken. En ik wil gaan eten. Ons recht voor die Belonische consulaat. Toen wou een groot zwart motor langs ons toe. Ja, dat is recht. Dat is zij ons schap van Simonstad. En toen brengen we ons hierheen. Dat is niet ons schuld. Ik begrijp. Maar wie waar het is, voor ons graag anders bij die vlucht. Dat is recht. Zal ons kan. Hoe nou? Ons het gekomen om over de vertoning te praten. Maar die discipline en netheid en alles wat ons gezien heeft, het zo'n indruk op ons gemaakt dat ons besluit om te horen of ons niet ook daar bij die vloot kan aansluiten. Nou ja, ons kan misschien zo'n plan maken. Is daar enige bijzondere afdeling waarin jullie belang stelt? Ja, die afdeling waar je die minste loopt.
waar mens nie so baie loop nie, né? Ek wonder wanneer kom ons eendag ooit op 'n skip. Ek wil jammer die skip met julle twee aan boord. Kan jy glo wat jy van nie? Dis jammer jy is so klein nou, maat. Anders was soms so. Baas, je moet op zee. Ja, Die stuurman zoekt 2 mannen voor die Vrijstaat. Een plek van 2 kelners wat ziek geworden is. Enige twee het maak die zaak niet. Die Vrijstaat vertrekt voor 3 dagen Angola toe. nou goed. Jullie twee daar bij eind. Rapporteer dadelijk aan die stuurman. Ja, jullie twee. Oh, Stefan. Ons gaan op een skip. Ons gaan op een skip rijden. Ons gaan op een skip rijden. Nee, jij niet. Per. Kom op, Fanny. Hey, hier is voor jou touw. Loop, hang jezelf op. Hey. Skaam jy jou nie om met so 'n tas rond te loop nie? Onthou, jy's nou in die vlot, man. Laat hom regmaak. Ja, meneer. Jammer, meneer. Excuus, meneer. Goed, meneer. Zodra ze die kaart aankomen, meneer. Hierdie mensen zal zeker je tas voor jou kan rechtmaken. Ja, misschien kan hij dat zomaar dadelijk doen. Ja, meneer. Hoor je, ik wil hê jy moet die tas voor mij rechtmaken. Hij is daar gebas en met een paar andere stukken in plekken. Maar jullie hebben het net goed doen. Ons vertrek wordt 3 dagen naar Angola. Angola, né? Ja, op die Vrijstaat. Oeh, is julle op die Vrystaat? Ja, onze speciaal uitgezocht voor die feestdag. Ach, Ek en hy. zo. Werkelijk, né? Ja, ik denk ons dit kan regmaak. Maar wacht toch net zo'n oomblikie. Ik zal net gauw bij die werkswinkels gaan uit van hoe lang hulle sal vat. Verskoon my. Hé, wacht een beetje. Kom hier. Het is niet dat ik jou niet vertrouw niet. Maar ik wil liefst mijn zelf verstaan om mij ook. Oh, dat is alles recht. Ik verstaan, meneer. Oh, dan. Ja. Dan is jij zielverzamelaar. Oh ja. Ik heb waardevolle zelfs van mijn opa geërfd. Ik heb zo begin. Moet je niet aan hem sturen, nie. Hij is verstot op zelfs. Ja, kom nou. Maak jullie maar zo lang thuis. Oh, maat. Ons kommernis is voorbij. Het is nou net een kwestie van tijd en die goed is die landtijd. Dat zei hier die politie zo op hulle hoede. Het zal onmogelijk wees om die goed uit die land uit te krijgen. Dis wat hulle dink. Ek het nou net de manier ontdek om die goed uit die land uit te kry. Hoe? Die vloot sal het vir ons uitvat. Kom kyk wie hier. Kom kyk net wie hier. Kyk. Hulle is op die Vrystaat. En hulle gaan oor 3 dae Angola toe. Die hoe langer wil hy ons met hierdie koffer heel maak. En hier is baie plek hier binne in die voerings om die goed weg te steek. Baie plek. Dat is een goede plan. Maar ik twijfel of hierdie ding die hele reis zal deurmaken. Ja. Ja, jy is reg, maar... wacht. Ek het 'n plan. Ja, ons kan hierdie een reg maak. Maar als ons het behoorlijk wil doen, dan kan je hem niet krijgen voor morgenochtend. Ah, dit maak ik zaken. Je ziet zolang het recht is voor die schip vertrek. Hij kan niet vertrek zonder ons twee niet. Nee, nee, natuurlijk niet. Maar kom ik leen jullie hierin. Waar is hij toch nou weer? Oh, hier is hij. Ja, dank je, baie gaaf hier. Hij lijkt hem ten eeuwig groot. Maar is dit die theaterkleren hier, die? Ja, dat is. Ons was hoog mensen.
Sien, ons hou die klere ingeval ons teruggaan naar die vreugde. O, ek begryp. Ja, mens weet nooit wanneer gaan jy terug. Nou kyk hier so, hierdie koffer behoort aan een van ons klante. En julle sal hom mooi oppas, né? Ja, sekerlik. Hoe laat môreoggend? Och, so 20 voor 9, net nadat ons oopgemaak het. Mooi. Jy sien, ons het verlof tot die skip vertrek. Vanaand slaap ons in Kaapstad, maar vanmorgen af is ons bij Gordons Bay. En dan zal het lastig wees om weer terug te komen Kaap toe. Tot ziens en dankie hoor. Dankie. Niet te danken. Dit was een plezier. Dit was een groot plezier. Hé, hey, waar is hulle? Waar is hulle? Ek het hulle net hier laat lê. Waar is hulle? Hulle moet hier wees. Hier is hulle. Dankie hoor, tot ziens. Tot ziens. Kom hier. Ek sê jou wys wat ons gemaak. Hier is 2 identiese koffers. Ons steek al die goed hierin weg. En môre vroeg as hy hier aankom, dan sê ek net vir hom, ons kon sy koffer nie regmaak nie en ek verkoop hom hierdie koffer met al die goed daarin. Dit is 'n kans 1000. En ons mag nie droog maak nie. Die groot baas wag vir die goed in Angola. En dis die veiligste, die beste manier om hulle daar te kry. Maar soos jy self weet, ons 2 durf nie in Angola se wêreld gesien word nie. En daarom het ons iemand nodig om met hulle maats te maak. Hulle gou goed te leer ken. In Angola as hulle daar aankom, word hulle uitgenooi en die 2 koffers word net omgeruil. Dit klink my soos 'n baie goeie plan. Wie gaan jy gebruik? Ek weet. 'n Meisie. Ons moet 'n aantreklike meisie kry. Ja, dit's hom. 'n baie aantreklike meisie. Wat van nou die Beer se dogter? Sy hoef niks te weet nie. Sy moet net maak soos ons vir haar sê. Ek dink nie jy sal veel hond haar afmaak by ou de Beer nie. Hy het jou verlede keer so amper 'n knip in die stert gesit. Hy het geen keuse nie. Sy dogter gaan ons help, of anders laat hom maar aan my oor. As jy my opinie wil vra, gaan sy antwoord presies wees soos laas keer. Oor my dooie liggaam. Oor my dooie liggaam. Jy kan nie bekostig om so koppig te wees, nie, de Beer. Kyk eens af. Daar is net een man wat weet dat ek verniet tronk toe is, en dis jy. Maar toe maar. Een dag is een dag. Jy het al 'n hele paar keer reg gekry om jou afpersery op my toe te pas. Maar as jy my dogter in jou skurkery wil insleep, dan sê ek vir jou nee. Dink goed daaroor na. Ek bel jou 3 uur op die kop. Papi, kan ek nie maar gaan nie. Ek is mans genoeg. My kind, jy's mal. Die man is 'n deurtrapte skelm. Hy styt vir niks. Maar papi, ek kan dalk iets hoor. Ek kan dalk iets uitvind. Jy weet nie waarvan jy praat nie, my kind. Dis heeltemal buite die kwessie. Maar papi, sê nou gaan vertel vir almal dat papi in die tronk was. En papi se raad van direkteure kom het hoor, dan is dit mos klaar praat. Dit, my kind, is iets wat ek maar sal moet waag. In elk geval, sonder die nodige getuienis sal ek nog nooit my onskuld kan bewys nie. Maar presies, papi. Miskien kry ek die nodige getuienis. Kyk, ek wil nou glad niks meer van daardie praatjies hoor nie. Oor 'n uur vertrek my vliegtuig. Ek sal omtrent 3 weke weg wees. As die kerel weer bel vanmiddag om 3 uur, sê hom, my antwoord is nog nee. Pas jou mooi op, hoor. Tot ziens, kind. Tot ziens, papi. Ek dink nog jy mos jou tyd. Ou de Beer gaan hierdie keer nie so maklik ingee nie.
Het sal nie meer lank wees voordat ons sal weet nie. Hallo? Ja, dit is meneer De Beer se huis. Môre. Goeiemôre. Oh, goeiemôre. Ja, julle is nogal stiptelik. Ja, ons wil zo gauw als mogelijk op Gordonsbaai komen. Ons nog een kamer krijgen en dan in die wateren. Ja, is my tas klaar. Om die waarheid te sê, daar is iets wat ek aan jou moet verduidelik. Net so oomblikie, ek gaan hom net gewaar. Daar gaan hy. Kyk nou mooi sodat jy nie 'n fout kan maak as jy hulle weer sien nie. Ongelukkig kon ons dit nie heel maak nie. Die hele ding is vrot. Ons het regtig probeer, maar die hele ding is vrot. Kyk hier. Dit is my tas daar. En hier. Hy was nergens sterk genoeg vir die steker nie. Wel, om die waarheid te sê, hy sou jou so wat 'n pond gekos het. En ek kan jou 'n nuwe een verkoop. 'n Splinter nuwe een vir so wat 25 shillings. Gaan jy 'n nuwe een koop? Wel, lyk my ek sal maar moet. Wat dink jy van? Kyk, hierdie is oor die muur af. Hy. Dan wil ik in die plek in mijn tas voor jou goed ook niet. Hier is nou net die ware Jacob. En omtrent net zo groot. Prachtig afgewerkt. Baie duurzaam. En 2 sterke slotte om jou seels veilig te bewaren. Ek kan jou die versekering gee, jy kry meer ware vir jou geld as in enige ander koffer wat jy kan koop. Het lijkt nogal mooi. Hoe denk je van? Hij lijkt eerste klas. Je hebt gezegd 1 pond 62, hè? 1 pond 5 alsjeblieft. 1 pond 5. Dat is jou helpen om je kleren in te passen. Dank je. 1 pond 5. Stefan, hou je vast. Hij skeert alles wat hij aan krijgt. Hij moet niet mijn kleren skeren. 1 pond 5. Een pond 62, 1 pond 5. Baie dankie. Tot ziens. Tot ziens. En meneer, luister, als je die tas niet recht ziet, is ik terug om te brengen om terug naar Angola. Met de grootste plezier. Tot ziens en baie dankie. Dink jy sal hulle gesigte onthou? Maklik. Eerste klas. Al wat jy nou moet doen is om goed met hulle maats te maak voor hulle vertrek. Sodat hulle beslis jou uitnodiging sal aanneem as hulle in Angola aankom. Jy vertrek oor 2 dae na Angola. Intussen moet jy hulle uitneem. Trakteer hulle, wys hulle die skiereiland. Maak soos daar vir jou gesê word. Moenie vra nie en jy sal niks oorkom nie. Wat maak julle twee? Kan je niet zien in stand waar je naartoe niet? Dus die onschuld als jullie onlevend gaan zetten? Ons was eerst hier. En als jullie niet daarvan houden, kan jullie durven te gaan. Nou kijk, doe het nou weer, dan breek ik al 2 jouw nekken hoor. Hij is mal.
Juffrouw, dit is dat val. Oh, baie dankie. Nog iets. Ach, ek is jammer. Dit lijkt mij werkelijk, ik heb te veel goed. Kan ik er niet op, Drani? Nee, wat is helemaal in orde, dankie. Chef, maar juffrouw, waar zit hij? Oh, ik kan nog niet besluiten, nie. Welkom, zit aan voor mij, mijn vriend Davy zijn bril. Het zal heerlijk wees. Is red ook plek. Wel, hier is ons. Dit is Fanny en dit is juffrouw... Mijn naam is Linda de Beer. Dit is juffrouw Linda de Beer. Aangenaam. Aangenaam. Dit is Fanny, mijn naam is Stoffie. Gaan ons hier zitten? Zit. Schoon mij net over. Zit. Is jullie hier met vakantie? Nee, ons is niet vloed. Ons moet morgen met die Vrijstaat naar Angola toe. Oh, maar dit is interessant. Ja, ons moet morgen aan boord wees. Morgen aanweers? Ja. Oh, maar dit is baie gaaf. Dankie. Dankie. Ik zie jullie zeggen wat ik doe. Ik heb een motor en een bestuurder. En dan het ons tijd genoeg om die hele Skiereiland te bezichtigen. Dat zal heerlijk wees. En dan rijden we zo dat ik jullie met die terugkom zomaar bij jullie schip in Simonstad aflaat. Ai, maar die andere matrozen zullen aan verschrikkelijk jaloers wees als ons daar aankomen met zo'n mooi nooit. En om die hele Skiereiland eerst te gaan bezichtigen. Dat was nog altijd van mijn ideaal om al die mooie tonelen in die Kaap te gaan komen zien. Wil je niet meer muziek, Annie? Muziek maakt al die dingen zo rustig. Wat de duivel. Wie heeft jou die rug gegeven? Kom met de doel, omdat je vroeg. Ja, juffrouw, ons Hey. zien je weer. Kom hier aan de twee. Wacht voor mij, wacht voor mij, wacht voor mij, Wacht. Weet wie jij nog Stop hebt? me, wacht voor mij. Raad je op, hij komt, stop me, stop me. Eeuwige gevoede zus, die karren om en stutter. Piep, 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 Piep. hier in die kaap. Hier in die kaap, daar is zo baie te bezichtig. Maar pas op, toch rij voorzichtig hier in die kaap. Oeh la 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 la. Oeh la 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 la. Dat is een meel, wat staat die slijmer op zich glorierijke troon. Die in die berg van Jan van Riebeek, waar die zolderblaren droeg. Van al die stieren wat ik lief heb, plei je naast aan mij aan. La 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 la, lekker op hap. Lekker op kap. Wanneer die Kaapse wink is jakker, waar die staat met groene akker, dan wil ik zingen. La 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 la, onder de blauwste zuiderhemel, waar vakantie gaan het wemel, vind je die Kaap. Tra la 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 la. Maar die mooiste kalperperske bloeisels in die hele land, laat die droogste monden water als een pronk op Blauwbergstrand. Van al die perskes wat ik lief heb, plei je naast aan mij aan. Oeh la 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 la. La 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 la, lekker op kap. Lekker op kap. Leven en je hart is je tevreden hier in die kaap. Tra la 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 la. Wees die volkjes en die bomen langs die schaduwrijke stromen, lieve elkaar. Lieve elkaar. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Als mens opsteekt met die kabel naar die top van Tafelberg, zweeft je duister weer die hoogtes waar die zon die mist betent. Van al die steden wat ik lief heb, plei je naast aan mij aan. Tra la la la, lekker elkaar. Tra la la la. Lekker, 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 lekker op kap. Wel, hier is ons. Ja, ons wacht al lang al hiervoor. Wat gaan daar aan? Wie is daar die twee? Ik weet niet zo recht, commandeur. Tenzij dat natuurlijk die twee nieuwe kelners is wat ons verwacht. Gaat juist alweer. Nog één.
Dat lijkt mij, ik heb het al van tevoren gezien. En nog ja. Dankie. Laat mij die koek dragen. Nee, maar ik kan maar dragen. Ja, ik is zeker het. Op die strand. Wel, neem hem naar een kwartier toe. Laat me intrek. En met die stuurman rapporteer. Goed, commandeur. Dit zal een plezier wezen. Ja, bye, dankie. Tot ziens, het was wonderlijk geweest. Dit was heerlijk geweest. Tot ziens. Tot Rij ziens. maar lekker en ons zien elkaar in Angola. Ja, tot ziens. Help een beetje hier, maat. Vat een beetje zo. Vat zo. Schiet toch. Dankie. Is het niet hij ook niet? Ja, dit is daar je ook. Maak schoon eens op. En doe het degelijk ook. Dat is jullie beddens daar. Hierdie? Hier ons beddens. Ja, hoe kom? Ja, ik bedoel, dat lijkt zo gemakkelijk. Ja, dat lijkt bijna gemakkelijk. Maar, hoe slaapt mijn zelf? Ik zie jullie wees. Sta niet bij. En waarvoor lach jij? Nee, ik heb net gedacht, hoe gaan mijn maat hierop passen? Ik ben een beetje te breed. En dan maak je hem op. Dan trek je die touw stijf op boord toe. En trek om deur. Staan jullie nou weer dan gedaan wordt? Ja, maar, kan die ding niet beginnen? Nou, dat niet. Kan niet. Manschappen naar jullie posten om haven te verlaten. Staan jullie wat dit betekent? Ja, ik bedoel niet. Nee. Ik heb zo gerekend. En liever jullie maar hier onder jullie bak blijven. Ik liever jullie twee gezegd, jullie met onder jullie bak blijven niet. Maak jullie onderkomt. Prachtige plan daar van jou om je goed op je schap te krijgen. Is het mijn schuld als zelf van plan veranderen? Bestuur ik misschien die vloot? Ik heb tenminste probeer. Oh, daar is hij. Wel, ons plannen is veranderd. Of liever die vloot het voor ons veranderen. Maar wat bedoel jij? Kijk hier. Lees daar. En dan gaan niet meer naar Angola toe. En dan gaan nu naar Lorenzo Marx. Maakt dit zoveel zaak? Dat maakt zoveel zaak dat jij nou morgenochtend Port Elizabeth toe vertrekt. Dat is die eerste haven waar we aandoen. Ik wil bijna graag dat je me daar wees als ze aankomt. Dus zie je nou bijna gauw moet maken, want die skippen zal mijlen ver uit op die zee. Manschappen, staan op. Allemaal die manschappen, opstaan.
Hey, word wakker. Staan op, man. Loop, man. Wat de drommel is jullie twee aan het doen? Jullie hangen hier zuster weer rijperen en jullie moet voorwees om te werk. Roer jullie! Oh, Fanny, hoe je zo dom is. Natuurlijk zal die wind die goed terugwaai. Kom hier, ik zie je wijs hoe je maakt. Oppas die skulkie, hoor. Kom. Een mens moet eerst vaststellen wat er kan die wind waai. Je moet altijd zorgen dat je boek aan die wind staat. Vooral als je schip zo in een oostelijke richting vaart, die tijd van het jaar. Dan met een vinnige en krachtige, maar een gracieuze beweging, schiet je die pijl goed in. Zo. Zie je? Dat is eigenlijk bijna makkelijk. Je moet net weten wat het kan. Ik zie je. Ik heb niet bedoeld, Fanny. Ik zie je. Fanny, ik heb net niet anders. Ik is die wind, Fanny. Dit was die wind, Fanny. We kennen ze. Hey! Maak schoon daar! Maak schoon! Ja, meneer. Wat lach je? Hey! Ik heb gezegd, maak schoon! Onmiddellijk! Nou! Ja, meneer. Ja, zie je nu krijgen. Help! Help! Maar is Angola dan niet omtrent de week van die Kaap af, hè? Ja, dit is. Maar ons zijn dan nog hier een weekje. Dit is niet Angola nie, dit is Port Elizabeth. Is het? Maar hulle dan vir ons gesê ons gaan Angola toe. Ons sou. Maar die vloothoofdkwartier het besluit die Vrystaat moet by die res van die vloot aansluit vir oefeninge langs die ooskus. In elk geval, ek kan nie sien wat 'n verskil dit aan julle twee maak nie. Dat is wat jij denkt, maar zij wacht ons in Angola. En wie is sy? Zij is ons nooit. Het julle albei dan dieselfde nooi? Wel, ja, so te sê. Verlofgangers 3A. Ons gaan nie Angola toe nie. Dus my raad is, ons vergeet haar. Maar ik wil haar niet vergeten niet. Hi, Kerabikai. Dit is dan bekend. Zie je wat ik zie? Dit kan nie wees nie. Dit is sy, Fanny. Ja, dit is! Ons is nou daar. Ons is net gauw die skip weg. Het zal niet lang wees nie. Maar net omtrent 3 jaar. Ja, net omtrent 3 jaar. Wat? 3 jaar? Wat bedoel jy? En wat gaat nou hier aan? Hy sê dat omtrent 3 jaar vat om die skip te verf. En hij is omtrent recht ook. Zij is om nooit zo lang wachten. En hier komt ze die hele eindpad van die Kaap af net om ons te komen bezoeken. Echt, er is een skande als je zo daar moet staan en wacht bij jezelf. Als jullie twee mannen jullie gaat draaien zoals al die andere manschappen, dan kan jullie zoals al die anderen wel gaan. Intussen zal ik elkaar voor jullie gaan oppassen. Oh, dat is bijgaaf, dat is bijgaaf. Of is dit? Nou toe jullie twee. Ga maak jullie schoon. En meneer die dame laat wachten niet. Die vloot laat nooit de dame wachten niet. En onthou, ik doe het net terwille van haar, niet om jullie ontwil niet. Jullie precies 15 minuten lang aan wal. Net lang genoeg om verschoning te vragen. Ons is een japplaat daar, hoor. Moet niet weggaan, nie. Ons kan 15 minuten lang aan wal gaan. Kom eens, Fanny, kom! Wacht voor ons daar zo! 15 minuten helpt niks. Luister nou mooi. Zodra hulle hier kom, sal hulle alle kleren met hulle saambring as hulle aan wal stap by Oos-London. Jy bied kastig aan om hulle kleren deur te gaan om te sien of daar nie iets is wat moet reggemaak word. Ja, ek dink jy maak hulle kleren reg. Maar hoe op aarde kan dit jullie helpen in jullie plan? Jy is nie hier om vrae te vra nie. Maak soos jy gesê word. En sorg dat hulle jou glo. Ek wil by Oos-London aanval hê. Koffer en al. Ons is gekomen zo groot als konden. Gewoon met jou. Goed, goed.
Zeg mij, wat maak je hier? Wie geweet ons is hier? Dit was in die koerante dat die skip niet meer Angola toe gaan nie. Ek het gedink 'n vakansie langs die kust zou mij goed doen. En nou ja, hier is ek. Dis wonderlijk, ons gaan eens ook in de zon zien. Ja, dis reg. En daarmee hulle werklik aan wal kom. En ek sê jou sê wat julle doen, bring al julle klere saam julle aan wal en dan kyk ek of daar niks is wat moet reggemaak word nie. Ja, maar sy tas. Ek het probeer. Hulle het aan wal gekom sonder die tas. Sorg dat jy dit in Oos-London in die hande kry. Ja, ten alle koste, man. Maak maat met jou langer. Ja, hy's baie lief vir seels, baie geïnteresseerd in posseels. Ja, goed. Maar kry daardie koffer in die hande, dit moet jy reg kry. Totsiens. Toe maar, ga buiten op die dek en bly die vars lucht totdat je beter voelt. Morgen is bezoekersdag in Oost-Londen. En ik wil hier skippen van voor tot achter blink. Hey, maak gauw met die verf. Hey! Waarom gooi je er goed op mij uit? Wat maakt jullie twee? Ik wil jullie schip schoon hebben. En jullie is bezig om hem te bemorsen. Doe, maak schoon, maak schoon. Hé, jij daarvoor. Kom af en kom, maak schoon hieronder. Ja, dit is zijn schuld. Geen niet om deze schuld, dit is maak schoon. Dag Fanny, ik wens ons kon al weten dat ons verlof gecanceleerd is. Jij belandt dus ook altijd in die moeilijkheid. Hey Fanny, kijk je naar, trouw. Zit nou doodstil. Nou, wat zit nou? Zit stil. Als je jezelf nou kon zien. Niemand je herkent, niet eens je ontvangen van inkomsten. Hey, nou wat zit nou weer? Ik heb het idee. Kom Fanny. Dat is een baie mooi skykie wat je hier hebt. Excuus? Ik zei, dat is een baie mooi skykie wat je hier hebt. Oh ja. En zo silver skoon. Dank je, baie dankie. Jy is baie gelukkig om so baie manne te hê, om hierdie plek vir jou so skoon te hou. Nee, ik verstaan hulle moet verf. Van die môre tot die aand. En die skip skrop, dag in en dag uit. Daarom nou niet eindelijk, Moet nou nie jok nie. Jy moet erken dat al hierdie oulike seemannetjies doen al die vuil werk vir jou en jy kry al die eer daarvoor. Maar ons verstaan. Nie waar nie, my vrou. Ja, ons verstaan maar al te goed.
Maar ek herhaal, alles lyk so silverskoon. Dankie, baie dankie. Dit blank. Verskoon mij, misschien kan je ons helpen. Je ziet, ons wil dadelijk stad toe. En ik heb gemerkt, ik ben net gekomen en ik heb gedacht, misschien zal hij zo goed wezen om ons stad toe te nemen. Verskoon mij, Mike, is haastig. Jongman, jij behoort nooit zo haastig te wezen. Als je zo eerst zo oud als ik is, dan zie je besef dat er niks is om haastig te wezen. Ken je ons dan niet? Dus van hier stoffie. Mijn winter. Ik zou jullie nooit herkennen, niet. Maar waarom is jullie dan zo s'nachts aangetrekt? Wel zien, hij heeft ons weer in die moeilijkheid beland. En toen moest ons gewoon zo vermommen, zodat ons voor jullie kan komen zeggen, ons kan niet aan wal komen, nee. Maar aan Durban zal ons beslissend wal gaan. Wel, verskoon mij, ik wil het graag hierdie klein briefje lezen. Het is dat dringend. Ja, dis recht. In Durban moet jullie werkelijk aan wal komen. Maar breng al jullie kleren samen. En dan kijk ik of daar niks is wat moet rechtgemaakt wordt. Ons wil iedere keer brengen, maar hij heeft ons toen weer in die moeilijkheid beland en toen kan ons het niet recht krijgen. Besef mij, stel je belang in zelfs. Oh, wel, ik word nogal beschouwd als autoriteit op hierdie gebied. Is het? Hierdie brief komt van een vriend van mij wat gewoonlijk een paar seals insluit wanneer hij schrijft. Waarom vraag je? Ik heb ook een verzameling. Ik heb het van mij ook al geërfd. Oh, ik zie, jij verzamelt ook seals. Dit klinkt bijna interessant. Ik zou graag een of andere tijd jouw verzameling willen zien. Ik weet nog niet of je in jullie belang stelt, nie, maar ik denk je kan hem maar krijgen. Hier. Kan ik dat krijgen? Zeker. Allemaal? Ja. Baie dankie. Baie dankie. Fanny, kijk, het is mooi, nee? Daarin heb ik nog nooit van tevoren gezien, niet. Maar denk je niet, tijd dat ons loopt niet? Ja, ik reken zo. Baie dankie voor die seals. Tot ziens. We zien je in Durban. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Baie dankie voor die seals. Bye bye. In Durban breng ik je nog een paar. Kom, Fanny. Ja, hier is ons weer op pad om jouw prachtige scheepje te bezichtigen. Dat is zeker die schoonste schip in die hele vloot. Zuid-Afrika kan voorwaar trots wees op haar oorlogsschip, die SAS Vryste. Dankie. En een zo prachtige verf van voor tot achter. Excuse toch, Fanny. Fanny, Fanny, kom! Hey, kom, Fanny, kom! Hey, kom hier, jullie twee, kom hier! Kom hier, jullie twee! Wacht voor mij, wacht voor mij! Fanny, waar kom je? Tommy, Anno! Fanny! Tommy, wacht voor mij! Tommy, kom, Tommy! Kijk hier zo. Ik heb alles aan mijn vermogen doen. Maar dat is voor niet op een tas aanval wil brengen. Oh, je hebt probeer. Ja. Nee, ik zal die zaak nou zelf hanteren. Onmiddellijk. Ja, ik zie je in Durban. Tot ziens. Wat nou gedaan is in mijn schuld? Wat is gebeurd? Wat een keer? Daar, lompe lummel. Ik was bezig om te verfstoeren. Fanny, dat is niet einde. Ik ga afspringen. Daar, Fanny. Man, zij zal niet kwaad wees niet. Zij is te gaaf. Besef jij dat elke keer wat onze afspraak met haar gemaakt heeft, en jij ons in moeilijkheid belandt en kan ons niet aan wal gaan, niet? Wel, het is bezoekersdag en hulle kan aan boord komen. Wel, het is bezoekersdag en ons gaan aan boord. Of hulle nou aan wal komen of niet. En luister nou mooi wat jullie moet doen. Zodra jullie aan boord komen. Goedemiddag. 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 Welkom aan boord. Ach man, dat is niet nodig dat jullie tas oorlog saamdragen. Doe maar, dat is niks, dat is geen moeite niet. Vaandrager, kom hier zo. Goedemiddag. Hallo. Middag. Maar Vat jullie tas en pas hem op dat het ons weer terugkomt. Zeker, goed. Dit zal een plezier wezen. Kom. Nou, dames en heren, hier is onze dubbele 4-duimskanon.
Hij is maar een gevaarlijke kerel. Hij wordt kom voor aan. aanval en voor luchtafweer gebruikt. Dus kan hij verstaan dat hij moet vinnig en accuraat schieten. Kom maar, wees je mee, Jos, kom. Doe lekker voor jou. Het is mooi, hè? Prachtig. En wel er hier zo trots op hulle nie. Mintig. Maar hier is veel waardevol. Dus driehoekjes. Dat is van die mooiste exemplaren wat ik nog ooit gezien heb. Ik wens ik het zo'n verzameling gehad. Dat is wonderlijk. Dat is wonderlijk. Maar ik zal nou haast moet teruggaan. Die andere kerels zullen wonderen wat van mij geworden is. Baie dank jullie mee geweest, hoor. Het is een plezier. Maar je weet. De schroeven wordt uitgedraaid en dan zwaait die twee arms af. En die boot wordt afgeladen tot in die water. Die walvisboot wordt natuurlijk ook gebruikt als een reddingsboot. Ik zoek naar Simon Stokberg. Kan je me misschien zeggen waar ik hem kan krijgen? Misschien is hij hier in zijn kwartieren. Die 5e luik hier in die gang af. Dank je. Baie dank je. Haar vaartbeleiding maakt haar makkelijk hanteerbaar in actie. Dus kan ons zien dat zij het gevaarlijke kaland kan wezen. En die vloer, met de spoed van wordt dit. Wie heeft mijn tas boven gebracht? En ga maar zien, Wally. En dit is die 4060 luchtafweerkanon, wat betekent hier ook bekend staan als die... Baie dankie. Niet te danken, hè? Ik is daar baie jammer, jullie kan niet blijven een beetje tenen. Ons is ongelukkig een beetje haastig. Later misschien een dag. Baie dankie. Tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Wat? Hey, Fanny, buddy. Wat zoek je goed in mijn tas? Jouw tas? Ja. Ik moet zo'n tas op je dek oppassen. Wil ik in afgebrand van boven? Alleen die verkeerde tas. Waar ik gaan lakkeren? Ja, kerel. Moet er wel wegkomen. Hey, Fanny. Wacht mij, ik mijn pet al. Fanny, wacht voor mij. Fanny! Hé, waar ga jij? Verkeerde tas. Verkeerde tas. Stop! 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 Hier, motor. Taxi! Volg daar die motor. En waar ga jij in? Ik zoek mijn maat Fanny. Fanny? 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 Wacht voor mij, Fanny! Volg naar elkaar. Ga je naar voren. Wacht wel, man. Ons wordt achtervolgd. Jij moet afschut. Maar geen ongelukken niet, hoor. Stop, Fanny, wacht voor mij! Wow, stop, wow! Jezus, de staal, loop maar, loop vanaf! Katellen! Jezus, de staal! Loop! Jezus, de staal! Ik geef je maar alle boven. Kijk daar. Het is Fanny. Hey, stop! Verkeerde tas! Stop! Hou stil bij ons hotel. Stop! Fanny, stoppen! Uw tas! Hier, die verkeerde tas! Ah, moet niet nog eens hier praten. Kom eens gewoon naar die kamer toe. Kom gerust aan.
Jou lewe lief het, jy daai koffer neersit en maak dat jy wegkom. Dis my vriend se koffer. En ek vat hom saam. Ek ken nie wat julle doen nie. Ek gaan hom saamneem. En as jy nog baie meer teepraat, sal jy nie in 'n toestand wees om hom terug te vat nie. Hierdie dingetjie in my hand is nogal gevaarlik. En hy kan baie maklik afgaan. Fanny, hoi! Kom, Fanny! Loop! Waar is die revolver? Waar is die revolver? Waar is daar die revolver? Waar is hy? Oh, hier is hy. Jy het beloof, daar sal geen geweld gebruik word nie. Gee pad van haar die deur af. Maar wat sal dit julle nou baat om hulle agterna te sit? Dit sal net aandag trek. Gee pad van haar deur af. Wag. Nee. Sy's reg. Sy's heeltemal reg. Dit sal net aandag trek. Imali wasawukabhatali uthengisa inkomo zange ubhatale ufuna imali bhatala imali wasazange ubhatale lethi imali uthatha isingo ufuna imali bhatala bo imali khipha Je weet, het was weer amper helemaal een affaire. Dit was het. En als we met jouw tas. Maar wat zullen we met jouw tas wel maken? Ik weet niet. En dan waren zo graag her dat mij met de revolver gedreigd is. En Linda, wat zoekt zij in de gezelschap? Dat zij kop in je mis met hulle. Fanny, ik weet waarom we met tas wil gaan. Waarom? Daar die bestuurder. Heeft gezellig waardevol. Hij heeft gans te veel belang gesteld. Maar waarvan praat jij, man? Mijn sales, man. Jouw sales? Ja, mijn postsales. Hulle wil mijn postsales zijn. Hulle is waardevol. Heeft zelf zo gezegd. Maar ik laat er niet onder mijn woord gaan. Nonsens, man. Die sales van jou is niet zo wonderlijk, niet? Hulle wil mij skiet. Nou, maar waarom het ons dan zo in die tas gekloopt? En waarom het ons dan zo in die tas gekloopt? Zelfs 2 pampoeners is alles al begin wonder. Nou laat hulle wonder. Jy raak op my senuwees. En as hulle die tas begin deursoek? En hulle kry die diamante? Hulle kan soek soos hulle wil. Ek sê nog iemand dat ek hulle in die hande kry voor hulle Durban verlaat. Hulle volgende hawe is Lorenzo Marx. En hulle gaan nog 'n ruk vat om daar te kom. Want ek verstaan hulle gaan op pad vlootmanewers doen. En intussen kan enigiets gebeur. En hoe dink jy waar gaan jy hulle nou kry? Wel, ek is nie te seker nie. Maar as ek sal vir jou sê waar hulle nou is. Die skip moet binne 'n halfuur vertrek. En hulle is veilig aan boord en hulle verduidelik dat dit bars. Wel, dis so, omdat hy nie hulle tas wil hê nie, wil hy ons moet dit hê, maar ons wil dit nie hê nie, want ons is ons hê. Wat hulle ook wil hê. Ja, sien, hulle wil dit nie hê toe hulle het gehaat het nie. En toe hulle net toe hulle ons ook hê. Dus daar word hulle my met 'n revolver gedreig het. Vreeslik eenvoudig, nee. Nou, laat eens zien. Manoeuvres begin oor so wat 4 dae. Ja, sal net genoeg tyd wees. Kyk, julle tweeetjies moet maar na vroeg gaan slaap, so jy goed uitrus. Want môre sal ek daarvoor sorg. En minstens 3 dae strafdiens kry. Maar als we daarom naar Lorenzo Marx en Walker gaan, hè? Dit sal ons nog sien. Kom aan, weg is julle. Manskappe na julle poste om hawe te verlaat. Hoe kan zo'n meisje nou tussen zulke mensen wees? Maar je moet daarom herkennen van als je daarom gaat, nee. Dis juist die moeilijkheid. Hulle gebruik altijd gave meisjes om hulle vuil werk te doen. Stop weg. Ja? Hierdie het vir jou gekom net voor ons vertrekken. Dankie. Dit is een brief voor mij. Ik wonder wat het nou kan wees. Hé, dit is van Linda, Fanny. Ja, laat zien. Hé, dit is mijn brief. Hierdie is 'n ernstige saak. So ernstig dat nie alleen julle lewens nie, maar ook myne in gevaar is. Glo my asseblief en maak soos ek sê. Kom aan wal in LM en bring jou tas. Kom reguit na die Apollo Café toe. Bring jou tas, dis noodsaaklik. Linda. Dis 'n lokval. Hulle gebruik haar om ons in die hande te kry. Vir wat? Je wil niet van mij zeggen, hulle wil ons zijn. Genoeg om mij met een revolver te dreigen. Maar ook Fanny, dat was je mijn tas in die handen te krijgen, man. Ja, en nou gebruiken hulle haar om dit in die handen te krijgen. Maar als je zij wil het, hè? Ik is niet bereid om dit te geloven. Wel, ik is. Als jij bang is om te gaan, dan ga ik alleen.
Wie's bang? Jy's bang. Ek is nie. Jy is bang. Ek is nie. Nou goed dan, kom jy dan saam. Natuurlijk. Ek wil sien wat agter al hierdie tasbesigheid skuil. O, Fanny, ek is trots op jou. Ek gaan my tas vat, maar nie myself nie. Ek gaan 'n lekker streep trek. Hulle dink ek's gister gebore. Verlofgangers, tree aan. Denk je dus rechte pad naar Apollo Café toe? Ja, daar die ou sê dis 'n goeie kortpad. Net so aan met loop en niks nonsens nie. Kom aan. Ik was erg blij om twee politiemannen te zien. Ons wordt aangehouden. Die twee schelms voor mijn tas niet aan kan je zien. We arresteren hulle. Dat is twee rampokkers. Vangen hulle. Verstaan jullie? Hulle is twee rampokkers. Ja, verstaan jullie niet Afrikaans? Actually, you're saying that I tell you in German, you must please place them under arrest. They two rampokkers, they're sticking something hard in my head. Zelf van die cellen. Moest we een baan benen. Jullie maar coole skelm sterk in de cello winnen. Ja, baie sterk. Baan benen. Moet je al lach hier staan. Doe niets met hulle. Vangen. Waarin so haastig, juffrou? O, is julle Afrikaans? Ja, juffrou, lede van die Suid-Afrikaanse polisie. Ons wil hê moet so 'n bietjie saam met ons kom. Maar ek het daar niks mee te doen nie. Hulle is besig om my vader te probeer dwing. Daar's niks te vrees nie, juffrou. Ons weet. Ons weet alles daarvan. U sien, hulle is besig met afpersery op my vader.
En ik het saamgaan zonder mijn passe verlof. Ons weet, juffrouw, ons weet. Je hoeft niet te verduidelijken, nie, je hoeft ook glad niet bekommerd te wezen. Nie. Ons is lang al op hulle spoor. Ons het zelfs al genoeg getuigenis ingezameld om uw vader zijn naam en ere te herstellen. Waar is hulle nou? Toen ik hulle laatst gezien het, Muntig, maar je is zwaar. Zwaar? Ik heb 2 pond gewicht toen ik geboren is. Maar net 2 pond. Ja. En aan je geleven? Natuurlijk, je behoort mij nooit te zien. En waar is je nogal geboren? Wat? Waar is je nogal geboren? Waar ik was mijn oren, ja. Ik heb niet gezegd was je oren niet. Hij heeft gezegd waar is je nogal geboren? Oh, in een bed. Waar was je geboren? In een hospitaal natuurlijk. In een hospitaal? Ja. Ach, foei toch, was je dan ziek? En wat moet je nou? Ik heb volgende medicijnen gedrank. Wat daarvan? Ik heb vergeten om mijn bottel te schikken. Nou zo'n kans, kom.
nou en wat betekent het alles? Wat maak je met tas? Ons is van die Suid-Afrikaanse polisie. Ons het sopas hierdie twee gearresteer in verband met die tas. Arresteren, waarvoor? Jy het niks teen ons te bewys nie. Hoor nie. Ons sal gou genoeg sien. Staan 'n bietjie die kant toe. Wat gaan we met mijn tas doen? Je ziet ons is al lang al op hierdie twee skurke se spoor. Vanaf hy hierdie tas aan jou verkoop het. Hy die tas aan my verkoop, hy die tas aan my verkoop, die oud bro. Wacht, maat, net 'n bietjie daai bril. Fanny, dit is hy, kra, is hy. Ja, dit is. Maar wat van haar? Wat soek sy by twee sulke skurke? Hulle het haar gedwing om hulle te help. Sy het ons uiteindelik gehelp om hulle op beter daar te betrap. Ek het jou gesê sy is doodreg, Fanny. Wat maak jy nou? Almal skeer my tas te stukken. Moenie asseblief, dit kos my 'n pompyp. Fanny, kyk wat maak hy. 'n pompyp. Ek kom nou vir my 'n trommel asseblief tog nie meer nie. My arme tas, kyk hoe stukken sy. Kos my 1 pond 10. 1 pond 5 hier gesê. Ja, 1 pompyp. Ek kyk hoe dit 'n stukken geskeer is. Ek kan nie meer heel maak. 'n Mes? Hy is nie tevrede om hierdie geskeer en nou wil hy nog ons sny. Moenie asseblief tog nie, ek kraap haar. Hy is stukken gesny. Daar is nog niks voor nie. Kyk 'n bietjie hier. Net soos ek gedink het. Hier, meneere, sien julle 50.000 pond se diamante. Wat? Wil jy my vertel ek dra nou die hele tyd al daai diamante saam met my rond? Vandat dit in Kaapstad in jou tas versteek is. 50.000 pond. Hey, wag. Dit gaan julle twee vermorsel. Sien jullie tot ziens? Als we toch weer... Hier, pad voor. Wij staan hier, kom op. Nou moet je naar die kortpad, ken het? Kortpad of langpad, stel op je voet en dan wordt het pad.